B2-tijd. Oké, het serieuze werk, dames en heren. Ik doe vandaag een luisterexamen. Nee, een spreekexamen. Ik moet ook luisteren eerst en daarna ga ik spreken voor niveau B2. Laten we kijken hoe het examen eruit ziet. We gaan meteen beginnen met het spreekexamen. Ik heb nog niet eerder een B2-examen gedaan voor spreken, maar dat ga ik nu veranderen. U gaat samen met een vriend een weekendje weg. U hebt het hotel geregeld en betaald. Uw vriend vraagt wat hij kan doen voordat jullie vertrekken. Kijk naar de plaatjes. Vertel uw vriend wat hij kan doen. Gebruik daarbij beide plaatjes. U hoort eerst uw vriend. En wat kan ik nog doen? Jij kunt de reis plannen op het internet en jij kunt 2 kaartjes voor de trein halen op het station. Al doet niemand dat meer op het station, dat doen we natuurlijk allemaal online. Maar goed, wij volgen de plaatjes, want wij zijn goede studenten. U werkt bij een apotheek. Een klant vraagt informatie over een medicijn. U legt uit hoe hij het medicijn moet gebruiken. Kijk naar de plaatjes. Leg aan de klant uit hoe hij het medicijn moet gebruiken. Gebruik daarbij beide plaatjes. U hoort eerst de klant. Hoe moet ik dit medicijn gebruiken? Je moet het medicijn op je arm smeren of op je arm wrijven. Dat kan ook. Of op de wond. Ik weet niet of deze persoon gewond is. Daarna moet je goed je handen wassen. U studeert aan de Hogeschool voor Transport en Logistiek. Tijdens de les zegt de docent dat u volgende week minimaal 3 bedrijfsbezoeken moet doen. Dat is voor u niet mogelijk. Kijk naar de plaatjes. Vertel waarom u de bedrijfsbezoeken niet kunt doen. Geef ook een oplossing. U hoort eerst uw docent. Zeg het eens. Ik kan de bedrijfsbezoeken volgende week niet doen, want ik ga op vakantie. Ik ga met het vliegtuig naar een warm land. Ik kan het wel de week erna doen. Of ik kan het wel doen via het internet, online. Kan dat? Deel 2. Instructie. Bij de opdrachten in dit deel wordt van u een langer antwoord verwacht. U werkt bij een groot bedrijf. Om het milieu te sparen wil de directie dat werknemers voortaan met de fiets of met het openbaar vervoer naar het werk reizen, in plaats van met de auto. Daarom vergoedt het bedrijf de reiskosten voor de auto niet meer. Een collega vraagt wat u van deze maatregel vindt. Vertel uw collega wat u van de maatregel vindt. Vertel ook waarom u dat vindt. U krijgt eerst de tijd om uw antwoord voor te bereiden. Luister daarna naar uw collega en reageer. Ze vergoeden de reiskosten voor de auto niet meer. Wat vind je daarvan? Ik vind het een prima maatregel, omdat veel van de collega's helemaal niet met de auto hoeven te komen. Ze wonen heel dicht bij hun werk. En het milieu is belangrijk. U bent manager van een taxibedrijf in Nederland en in het buitenland. Er is een vacature vrijgekomen voor een nieuwe taxichauffeur. Het betreft een functie voor tijdens de zomer. Uw secretaresse vraagt wat zij in de vacature mag zetten. Vertel uw secretaresse aan welke 2 voorwaarden de nieuwe taxichauffeur moet voldoen. Geef ook aan waarom u dat vindt. Geef voor elke voorwaarde 1 argument. U krijgt eerst de tijd om uw antwoord voor te bereiden. Luister daarna naar uw secretaresse en reageer. Aan welke voorwaarden moet de nieuwe taxichauffeur voldoen? De nieuwe taxichauffeur
moet flexibel zijn, want hij of zij moet op verschillende momenten kunnen werken. Het andere is dat de nieuwe taxichauffeur ook heel vriendelijk moet zijn, want de taxichauffeur is het gezicht van ons bedrijf, het visitekaartje van ons bedrijf. U werkt op de redactie van een tijdschrift. U doet samen met een collega onderzoek naar jongeren die dialect spreken. U wilt de jongeren op straat interviewen. Uw collega vindt het makkelijker om het onderzoek via internet te doen. Vertel uw collega waarom u liever de jongeren op straat interviewt. Geef 2 argumenten. U krijgt eerst de tijd om uw antwoord voor te bereiden. Luister daarna naar uw collega en reageer. Waarom wil je het onderzoek niet via internet doen? Dat is toch veel makkelijker? Ja, maar op het internet hoor je niet altijd de mening van de jongeren zelf en ik wil met de jongeren zelf spreken. Bovendien kunnen we dan nog extra vragen stellen als zij een interessant antwoord geven. We kunnen doorvragen. U bent in een fietsenwinkel met uw zoon. Uw zoon mag een nieuwe fiets uitzoeken. Hij twijfelt tussen 2 fietsen. Kijk naar de plaatjes. Vertel uw zoon welke fiets hij volgens u het best kan kiezen. Vertel ook waarom u dat vindt. Geef 2 redenen. Gebruik de plaatjes. U hoort eerst uw zoon. Ik weet het niet. Welke fiets zal ik kiezen? Ik denk dat jij het beste de nieuwe fiets kan kiezen. Waarom? Omdat die sneller is, dan ben jij sneller op school. En ook omdat jij hem elke dag gaat gebruiken. En als je iets elke dag gebruikt, moet je er veel plezier van hebben. En ik weet dat jij de nieuwe fiets mooier vindt. U volgt een opleiding tot journalist. U hebt informatie verzameld over Jonathan de Waal, een Nederlandse zakenman. U moet ook een presentatie over deze zakenman geven. Na afloop vraagt iemand uit het publiek hoe u de informatie over Jonathan de Waal verzameld hebt. Kijk naar de plaatjes. Vertel het publiek hoe u de informatie verzameld hebt. Gebruik daarbij alle plaatjes. U hoort eerst de persoon uit het publiek. Dat was erg interessant. Hoe bent u aan de informatie gekomen? Eerst heb ik informatie over Jonathan de Waal gezocht op het internet. Daarna heb ik een interview met hem gelezen in een tijdschrift. En als laatste heb ik hem zelf vragen gesteld in een interview. Uw buurman wil een vijver aanleggen in de tuin. Hij weet dat u daar ervaring mee hebt. Uw buurman vraagt daarom aan u hoe hij een vijver moet aanleggen. Kijk naar de plaatjes. Vertel uw buurman hoe hij een vijver moet aanleggen. Gebruik daarbij alle plaatjes. U hoort eerst uw buurman. Ik wil een vijver aanleggen. Hoe moet ik dat doen? Eerst moet jij een gat graven. Je moet een vijver graven in de tuin. In de vijver moet je daarna plastic leggen. Je moet het afdekken met plastic. Daarna leg je tegels op de rand en laat je de vijver vol lopen. Je laat water in de vijver lopen. U studeert aan een hogeschool. U moet vandaag een presentatie houden. U wilde uw aantekeningen daarvoor uitprinten, maar er is iets misgegaan. Kijk naar het plaatje. U gaat naar uw docenten. Leg uit wat er is gebeurd. Gebruik hierbij het plaatje. Vertel vervolgens hoe u het probleem wilt oplossen. Luister naar uw docenten en reageer. Jij gaat vandaag een presentatie geven, hè? Ja, maar er is iets mis met mijn aantekeningen. Ik kan mijn aantekeningen niet lezen op de computer,
ze zijn niet leesbaar. Ik wil graag mijn presentatie verschuiven naar volgende week. Ik wil mijn presentatie graag volgende week doen. Ik hoop dat dat mag. Werknemers die sporten zijn minder vaak ziek, maar kunnen blessures oplopen. Zij kunnen bijvoorbeeld vallen en iets breken. Als werknemers dan niet kunnen werken en vervangen moeten worden, kost dat het bedrijf geld. Wie moet deze kosten betalen? Het bedrijf of de werknemer zelf? Vertel wat u vindt. Vertel ook waarom u dat vindt. U krijgt eerst de tijd om uw antwoord voor te bereiden. Begin na de pieptoon met spreken. Ik vind dat het bedrijf de kosten moet betalen. Sporten is niet een heel risicovolle onderneming. Er is niet heel veel risico aan sporten. En het hoort gewoon bij het leven. Dus er kan iets misgaan en dat is niet de fout van de werknemer. Bovendien is de werknemer minder vaak ziek en dat scheelt het bedrijf geld. Deel 3. Bij de opdracht in dit deel moet u langere tijd spreken. U hebt hier 2 minuten spreektijd. U krijgt van tevoren 2 minuten de tijd om uw verhaal voor te bereiden. In die tijd bekijkt u de informatie en bedenkt u wat u wilt gaan zeggen. U werkt bij de afdeling toerisme van een gemeente. In deze gemeente is een grote waterplas. De gemeente wil graag dat er meer toeristen naar de waterplas komen. Een collega wil daarom van de waterplas een visgebied maken. Een visgebied is een gebied waar het toegestaan is om vis te vangen. U vindt dit geen goed idee. U hebt 2 andere voorstellen. Tijdens een vergadering vertelt u waarom u het idee van uw collega niet goed vindt. Vervolgens presenteert u uw eigen voorstellen voor de waterplas. Ten slotte geeft u aan welk voorstel uw voorkeur heeft en waarom. Wat moet u doen? Vertel waarom u het idee van uw collega niet goed vindt. Presenteer 2 eigen voorstellen om meer toeristen aan te trekken. Gebruik hierbij de plaatjes. Geef aan welk voorstel uw voorkeur heeft en waarom. U krijgt nu eerst 2 minuten de tijd om te bedenken wat u gaat zeggen. Begin na de pieptoon met spreken. Ik vind het idee van mijn collega niet goed, omdat er niet zoveel mensen zijn hier die graag vissen. Dus zeker geen toeristen, die nemen niet hun vishengel mee op vakantie, dus dat gaat niet meer toeristen trekken. Ik heb 2 ideeën. Het ene idee is om een sportcentrum te maken en daarbij mensen te laten watersporten. Mensen kunnen surfen en waterskiën en varen in bootjes. Het andere idee is om er een café te maken en een zwemplek. Mijn voorkeur gaat naar het tweede idee. Het café maken en een zwemplek. Waarom? Omdat veel mensen dit leuk vinden hier in de omgeving. En toeristen die uit andere landen komen, ze hoeven niets mee te nemen behalve een zwembroek. Dus het is heel makkelijk. Bovendien kunnen wij geld verdienen door drinken en eten te verkopen in het café. En misschien zelfs een ijskraam buiten neer te zetten. Het kost ook niet veel geld. Wij moeten alleen misschien een springplank neerzetten voor de zwemmers en iemand inhuren, een strandwacht die kan kijken dat iedereen veilig zwemt. Dat was het spreekexamen. Dit was de langste opdracht van 2 minuten. Moet jij 2 minuten vol spreken? Nee, dat hoeft niet. Je hebt 2 minuten de tijd om de hele oefening te doen. Je moet de 3 stappen doen. Jij moet zeggen waarom jij het idee van jouw collega niet goed vindt, welke 2 ideeën jij hebt en welk idee jouw voorkeur heeft. Dat kan misschien ook in 1 minuut, als jij snel bent. Dit was mijn eerste B2 spreekexamen. Ik hoop
Ik hoop dat het een goed voorbeeld was voor jou. Wil jij meer van dit soort examens zien? Laat het me weten in de reacties. En abonneer alsjeblieft. Like de video alsjeblieft, want dat helpt mij om meer video's te maken. Veel succes. Doei!